heel veel Nederlandse artiesten halen de muziek uit Duitsland. Jullie doen het andersom. We doen het eigenlijk andersom. Dat is wel lachen, want we krijgen ook voor de andere liedjes. Zelfs van een Sinterklaas liedje van 2 jaar terug, of was dat 1 jaar terug, van Groene Stroomboot. Die gaan ze in Duitsland weer vertalen om er een gewoon liedje van te maken. En er is ook, zal ik aanvragen voor Trinkeling. En heel raar omgedraaide wereld. Ja, maar het leuke is dat we in Duitsland toestemming moeten hebben van de originele schrijvers. En ja, dan zijn wij van die liedjes, dus ja, wij kunnen eigenlijk gewoon afwachten en de beste act daar uitzoeken om er een hit van te maken. En dat is wel heel erg leuk, dat we gewoon relaxed daar keuzes in kunnen maken. Hoe kun je nou je tijd nog besteden als je moet wisselen tussen Duitsland en Nederland? Dat is niet heel moeilijk. Het is nu nog niet moeilijk, want we hebben gezegd we gaan dit jaar alleen maar tv-dingen doen in Duitsland. Want we hebben in principe geen tijd om op te treden, want Nederland staat onze agenda vol. En we willen in oktober komen met nog een single uit in Duitsland. En dan willen we in januari, vanaf januari volgend jaar, willen we in januari en misschien februari een toertje gaan doen in Duitsland. Dus tot die tijd blijven we lekker in Nederland zitten. Het mooie is dat er vanuit Duitsland een vraag is gekomen naar onze liedjes. En het is niet zo dat wij specifiek zijn gaan zoeken in Duitsland. Dus dat is gewoon ons voordeel. We kunnen ook wel eisen stellen en dat gaan we ook dan ook wel doen. En we gaan gewoon proberen om daar het beste uit te halen. Om dat te combineren met Nederland, dat is best wel moeilijk. Want we hebben ook met Frans Bauer nog over gehad en met andere mensen die in Duitsland hebben getoerd. Je moet echt keuzes maken. Dus we zijn nu een plan aan het maken en zodra we nieuws hebben, dan horen jullie het.